Het sportpark in Burgum is in de race voor het meest duurzame sportpark van Nederland. Dat is een verkiezing van het NOC-NSF. FC Burgum neemt het op tegen SV Grol Groenlo en tennisvereniging Berg en Dal. De voorzitter van FC Burgum is dan ook uit de schroeven met de nominatie. Ja, trots. Als je ziet hoe dit park uiteindelijk tot stand gekomen is. En hoeveel energie er van allerlei verschillende disciplines instutsen is. Dan zit je een hele trotse voorzitter van een hele mooie club. En die duurzaamheid zit hem net alleen nog in de bouw van sporthal de Nije Westermar, maar ook op het sociale vlak probeert de club haar een steentje bij te dragen. Allereerst begint het met de bouw van de Nije Westermar. Die is natuurlijk zeer duurzaam gebouwd, circulair. Dat betekent alle materialen die het broek binnen, die binnen weer opnieuw te broeken of binnen al herbroekt. Wij zijn volledig zelfvoorzienend dat het om energie gaat. De dak ligt helemaal vol bijvoorbeeld met zonnepanelen, gasloos. Den jonken, wat de duurzaamheid nog eens een keer onderbouwt, dat is vooral ook de gedachte in de sociale duurzaamheid. Wij hebben de huiskamer van Burgum, zouden wij dat nemen. En dat stimuleert vooral mensen om hier met elkaar dingen te doen. Op het sociale vlak wordt er ook in deze nieuwere tijd inzet op verbinding met de mierskip. We in Burgum hebben dat heet Burgum Mobiel. En Burgum Mobiel zorgt ervoor dat mensen die wat slechte been binnen voor €1 hun boodschappen halen kunnen en voor €1 bij omkomen om naar huis te gaan. Die houdt hun centrale in een andere locatie en gedurende de coronaperiode hebben ze gebruik maken van deze faciliteit, omdat ze dat vanwege corona op de orenplak niet meer konden. Dus het is een uitwisseling van de mogelijkheden van accommodatie. Een ander concreet voorbeeld is dat wij een plak bieden willen om mensen die een afstand hebben tot de arbeidsmarkt. Hier op Menje en op Vredeman ben je al je mensen aan het werk. Deels gepensioneerd en deels mensen die wat moeite hebben om in een normale arbeidsomstandigheden aan het werk te komen. En hoeveel kans achter de voorzitter zelfs op duurzaamste sportpark van Nederland? Ja, ik ben natuurlijk net objectief, hè? Dus ik ben heel subjectief. Dus bij ik achter is de kans best groot. Ik vind dat wij hier een heel mooi concept met elkaar deel zetten. Hij is gearworking met de gemeente die extra deel, maar we net vergeten. Want wij zijn als voetbalclub natuurlijk super trots. Maar alle inwoners van dit extra deel en Friesland zijn natuurlijk heel trots dat er zo'n locatie hier in onze provincie en in onze gemeente is.